Wie kan nou in die voetsporen van Frans Boermans treden? We hebben natuurlijk meerdere fantastische liedjesmakers in de stad rondlopen, maar wij vonden het gepast om het oeuvre van Frans Pollux in het zonnetje te gaan zetten. Het oeuvre van Frans Pollux. En dan gaat het over dit oeuvre. In 1997 begon Frans Pollux als frontman van de dialectband Neet Oet Lottem. In datzelfde jaar nam de band deel aan de eerste editie van Leedjes voor de Eeuwigheid met het nummer Het Flesje. Wat zullen we in een kruisje zien? Joey, ik voor je wien afwitten. Of zal dat alle koren zien? Tot 2010 bleef Pollux actief met Neet Oet Lottem met hits als Zon Toet Beer, Kooiboy en Schuld van den Hemel. Het is de schuld van de hemel, de schuld van de hier. En natuurlijk het onverwoestbare Halt mich eens vast. Hou mich eens vast en dan luurt ze mich pas, als ik alles vergeten ben los. Met zijn eigen band en als soloartiest schreef hij vele nummers, zoals Eindjoor, Vrienden en Overkant van de Nacht. En trad de zanger op in Limburg en daarbuiten, onder meer in Koninklijk Theater Carré, Paradiso en recent samen met Lex Uiting en het Metropoolorkest in de Ziggo Dome. Als ze mij goed missen kon, dan werd ze wat ik wou. Kortom, meer dan genoeg reden om zijn muzikaal oeuvre te eren. Ja, dat gaan we doen. Daar beginnen we nu eigenlijk mee. Aan tafel ook Tim Stoter en William Dalemans van de Hershanen-band. Een beetje raar om Nederlands te blijven. Zullen wij het gewoon in het Venlo's doen als we het even Frans hebben? En jij blijft gewoon lekker in het Nederlands praten. Dat is goed. Ja, onze grootste dialectkenner, die spreekt Nederlands. Nog wel tijd, hè? Ik ken het wel een beetje. Oh, goed zo. Zo. Ja. Ja, Frans hadden we natuurlijk ook hadden we heel GHB gehad, maar ja, dat vonden we ook een beetje raar en ongemakkelijk om dan te gaan protten over de eigen liedjes die dan helemaal weer opgehemeld. En dat begrepen we ook wel een beetje. Want als we zeggen Frans Pollux en zijn muziek, wat is dit dan? Waanzinnig. Dat is even de eerste ingeving. Ja. Maar nou ja, ik heb dat vroeger. Ik kom, voor de mensen die dat niet weten, Neet Oet Venlo eigenlijk. Ik kom uit Zevenum en ook daar doen de liedjes van Frans het erg groot. En ook toen al. En ja, ik heb dat heel veel geluisterd als kind. En ik wil eigenlijk altijd een beetje Frans Pollux weer. Leuk. Dus ja, Frans Pollux, ja, waanzinnige liedjes. Wie zit het voor dich? Ja, ik kom zelf uit Heerlen. Dus dat is nog wat zegt nou? Ja, precies. Dus, Zelfs nieuws hier deze stof. Hoe heb je het nou in termen eens een keer over dan? ja, nou, ik kom uit Heerlen en ik heb altijd in een landgraaf gewoond. Maar we hebben Frans Pollux toen ook altijd gewoon opgehaald en geluisterd. En ja, zijn hits zoals Gooi je morgen meetje en zo waren bij ons toen. Ook met vastgelovend gewoon ja, het ding met z'n allen. Van Gooi je morgen meetje tot gekke mensen. We draaiden het allemaal. Ja. Dus, voor mij was Frans vroeger altijd al een ding, zeg maar, toen. Ja, want als jij zegt, Finbal, we hebben heel goed gekeken welke artiest, welke liedjesmaker we zouden vereren nu met deze. Ja. Dan is de keuze natuurlijk wel zal wat groter zijn, maar niet zo heel moeilijk te maken, toch? Want ik wil geen andere liedjes kort doen, want we hebben er genoeg hier rondlopen. Maar denk je, als je kijkt wat voor stempel Frans afgelopen kwart eeuw op Venlo en verder buiten heeft gedrukt, dan denk ik dat dat een volkomen te rechtvaardige keuze is. Ja, want is er iemand na Frans Boermans die zo'n breed palet aan muziek heeft? Want hij heeft alles, hè? Hij heeft Limburg, Venlose popmuziek, hij heeft Venlose van Sloosliedjes, revue-liedjes, theaterliedjes. Ja, dat dus. Daar geef je zelf eigenlijk het antwoord. Het is al zo breed. En of het nou zelf op de bühne staat met zijn oeuvre of Van Slover's nummers voor andere acts, zijn revue-nummers. Het is zo breed is zijn talent aanwezig geweest al die tijd. En als je inderdaad tot aan de grote podia in Amsterdam kan reiken, denk je, dan geef je toch wel aan dat je met dialect ook heel veel kan bereiken. Wat is jouw favoriete liedje van Frans Pollux? Ja, daar heb ik heel goed over nagedacht. Ja. Het is natuurlijk... Je moet wel zeggen wat je tegen ons hebt gezegd, want we hebben zeker, hem klaarstaan. Ik praat er naartoe. Hij heeft zich net bedankt. Ik denk als ik qua Van Slover's repertoire van hem zeker dat zijn magnum opus toch wel Overkant van de Nacht. Daar zit voor mij echt alles in. Overkant van de Nacht. Het duister is koud, ik ben nog niet oud, maar ik ben er niet aan. Was te loven, ik luim niet vannacht. Nee, ik leef en ik lach, ik dans en ik chans en ik druim en ik wacht bis de maan en de sterren weer weg zien gegaan.
er is wel om mee te deinen. Waarom? Wat maakt dit voor Het jou is gewoon, zo? als jij mensen die Vastelovend niet kennen vraagt van wat houdt dat feest in, ga je laatste Shingle Boom horen en dit nummer en je hebt gewoon echt het hele spectrum te pakken. Dit is echt prachtig verwoord, het hele gevoel rondom Vastelovend. Ja. Ja, we hebben het ook in de herfst aan de band gevraagd. Daar heb je heel lang over moeten vergaderen. Wat is zo'n lange vergadering gehad. wat is het favoriete Frans volksnummer van de herfst aan de band? Wat nee, het was eigenlijk een betere Ja. geweest, maar we zaten in de trein. we zitten in de trein van Maastricht naar Venlo. We wonen allebei in Maastricht, nog meer Nice. Nee. En er is een heel groot deel van het oeuvre van Frans voorbij gekomen. En ja, dan moest ze een liedje op een gegeven moment doorgeven. En dat is dus Maastricht geworden. Maastricht. Kijk. Kennen alle op me. Ik pak me dadelijk een trein. Oh, laat het duister, maak je maar. Ik ben weg voor het vrij. Oh, Maastricht, de glitters en glans in het zonlicht. Oh, Maastricht, de schitters en dansen overdag. En waarom dan juist deze? Nou ja, we hebben het al over allemaal verschillende plaatsen. En ik vind dat gevoel van vluchten met een stad waar ze zelf niet vanaf komt. Ja, dat is hoe het bij ons ook gebeurt. Daarom zien we uiteindelijk toch blijven plekken. Omdat we ook allebei ergens een beetje verleefd zijn geworden op Maastricht. Naar Venlo natuurlijk. Ja. En dat gevoel zit toch... Ja, goed, Frans is voor mij een soort mastermind die gevoel heel concreet in tekst kan zetten. Die er en makkelijk uit rolt, wat altijd makkelijk bekt. En waar gewoon wat de huurse dan de snaps meteen wat het gevoel is. En dat heeft dit liedje ook. En ik denk dat we ons er allebei goed in kunnen verplaatsen. Ja, dat is het ding ook. Voor ons alle twee is Maastricht natuurlijk ook wel een extra mooie plek. Ja, Want de herfst aan de band is een van de artiesten die mij mogen gaan werken met dit project, hè? dat is dan bij deze bekendgemaakt, denk ik. Allereerste actieve bekend. Oh, maar nog eens een keer nieuws bekend hier. Dus, Hadden we best een tromgeroffel voor kunnen hebben. Maar ja, Het is wel een ding. maar weet je ook al wat je gaat doen? Of wie gaat zoiets nou dan? Want nu moet je natuurlijk gewoon bedenken, wat gaan we dan doen? En wie gaan we er een muzikale invulling aan geven? nou ja, we moesten vandaag al heel lang vergaderen om een liedje te kiezen wat we heel even kosten laten huren. Maar als ze dan daadwerkelijk dus een liedje opnieuw eens opnemen, uitbrengen, ja, dan vergaderen ze er nog net wat langer over. Dus Nog geen idee. Want dat is natuurlijk wel met deze cd en dit project geweest, dat het zijn allemaal bewerkingen van bekende Frans Boermans liedjes, maar wel totaal anders. En die bewerkingen zijn vaak ook net zo bekend, of soms toch wel bekender geworden dan de originele. Ja, als je kijkt naar de Drekskatersversie van Getske van Geluk, Ja. die op dit album staat, ja, die is natuurlijk een gigantische klassieker in die vorm geworden. En daar hopen wij ook op dat dit soort pareltjes bij dit project erbij gaan zitten. Dat is gewoon, we vragen niet van ga wat nummers coveren, maar maak het gewoon geheel eigen, geef er een eigen draai aan. En ja, daar zijn we natuurlijk ook super nieuwsgierig naar wat er allemaal uit komt rollen. Maar even te zeggen, de lat ligt Ja, dus de lat ligt heel hoog. En de herfst band, zijn er al andere artiesten bekend? Ja, we hebben er een paar andere die we alvast naar buiten gaan brengen. Quante Hippe doet mee. Eervol als piepjong bandje doen mee, wat ik ook heel tof vind als ze erbij zijn. Opgevuld formatie met Linda Zelmans in de gelederen. En we hebben Job Dorres, die normaal altijd in het Engels zingt, maar die in ieder geval ook iets met het oeuvre van Frans gaat doen. En ook nog een paar oudgedienden van deze cd die nog een keer mee mogen Nee, doen? nou, het was een heel breed scala aan acts. Dus we hebben heel bewust de knip gezet van de acts van de eerste. Die hebben we echt bij de eerste gelaten. Dus we hebben vooral de artiesten die sinds de allereerste nacht zijn doorgebroken. En tot de meest recente editie. Ja. Ook dat, want dit is volgens mij echt letterlijk voor jullie tijd. ja, Dus ja, wij gaan... dat is 25 jaar geleden. 99 komt deze uit. Toen waren wij er bijna. Nee, dus we hebben de knip daar gezet dat we Liedjes voor de Eeuwigheid 2 echt met de hedendaagse generatie gaan doen. Ja. Wat zei Frans toen jullie hem belden? Hij was natuurlijk vereerd, want het is, kijk, het is niet zozeer persoonverheerlijking van Frans zelf op een voetstuk zetten. Het gaat echt puur om de liedjes die hij door de jaren heen heeft gemaakt. Dat zijn er nogal wat en ik denk dat dat voor hem persoonlijk natuurlijk ook super spannend is van wat daar dan uit komt rollen, wat er met zijn werk gaat gebeuren.